dan shame to say. Wij leven in Nederland, een van de meest ontwikkelde landen, misschien wel ter wereld. Maar dan blijkt dat de Nederlandse jeugd met name steeds meer onderaan de lijst komt van zeg maar, de westerse wereld qua leesvaardigheid. En dat is best iets om je zorgen over te maken, want dat maakt je wereld denk ik steeds kleiner. En dat is iets waar we met z'n allen naar moeten kijken. Tegelijk zou je ook kunnen zeggen, juist die ontlezing is misschien ook wel een uitdaging. Leerlingen in de boot te stappen en alvast vooruit te gaan naar de overkant. Hij zou ook komen nadat hij de mensen had weggestuurd. En toen hij hem weggestuurd had, ging hij de berg op om er in afzondering te bidden. De nacht viel en hij was daar helemaal alleen. De boot was intussen al veel stadia van het vasteland verwijderd en werd als gevolg van de tegenwind door de...